Zo, een hele goede avond weer allemaal mensen. Het is toch wel fijn om hier zo te staan. En je kent allemaal het gezegde wel, de kerk in het midden laten. Dat wil de stichting Dak en Toren ook. Kuplanke zaag, kom ladders bij je, voor nieuwe pannen en nieuwe leien. Want al die zoere regen wordt voor de kerk ne zoere zegen. Voor dat dak dat zoals hier lekte, heel me eerst nog een collecte. De opbrengst die was minimaal, er kwam geen cent meer op de schaal. Kuplanke doch, och lieve God, dat ik hier het ganse dak kapot. Wij zien als kerk vult de eren, wie in godsnaam hulde zwerm. Duurt een deken voor de mis, als het echt niet meer te hard is. De oostenwind speelt door de toren, straks is nacht het klokkenspel bevroren. Wie haalde en God stiert ons bij, hoe wit een horst en loterij. Want doch Kuplanke van Lambert, parochianen gokken geer. Als alle lutjes zien verkocht, zit er geen mens meer op een tocht. Geen mens is het meer half bevroren, dankzij de stichting Dak en Toren. Zeg Kuplanke, maak de deur eens toe. Of ziet in de kerk geboren. Reclames op een televisie die kunnen ontzettend leuk zien. Maar er zien ook reclames, scheid ermee van uit. En die reclames, die komen er nou net elke avond op. Reclames over mondverband, met of zonder klittenband. Het lijkt of half Nederland always ongesteld is. Het is elke man duk weer een kruis, maar al die vrouwen op een buus met vleugels aan het inlegkruis vingen het geweldig. Welk absorbeert het best, welk is dunner dan de rest, door en blauw getest. Nationale maandverbanden, wat er ook gebeurt. Europa 93. De grenzen die zien er eigenlijk nog wel, maar de slaagburen bij de grensovergangen die zien in ieder geval alvast verdwenen. Maar Europa 93, wat kunnen wij ervan verwachten? Europa, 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 sinds 93 uren wij voor bij mekaar. Europa, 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 profiteren we of zien we de sigaar? Uit Frankrijk halen wij ook wel wat interessants. We hadden al het stokbrood, nou krijgen we croissants. Met Franse kiers en Franse wien weren we verwend. We gaan niet naar de Efteling, maar naar Disneyland. Zomers naar de Côte d'Azur met de caravan. Maar in Frankrijk in de file, daar ving ik geen Mitterrand. Europa, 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 sinds 93 uren wij voor bij mekaar. Europa, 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 profiteren we of zien we de sigaar? Een Duitse trainer voor Oranje, lijkt ons erg fijn. Dan winnen wij voor alles, dan hebben wij voor het zwijn. Ons Linda maakt furoren bij de RTL en is al populairder dan Rudi Carell. We rijden straks BMW of Mercedes-Benz. Ik wil wel een dikke Duitse wagen, maar ik wil niet zo'n dikke. Europa, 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 over 3 jaar zitten wij weer in Maastricht. Europa, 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 en dan maken wij weer gauw die grenzen dicht.
Toen ik las dat de PvdA en de VVD de hand in gaan slaan, en ik zag bij dat artikel in de krant die 3 kupjes staan even, toen dacht ik direct, hey, G en ik, Arios en Tij, doen samen aan de verkiezingen mee. Wie van de 3 gekiest, maakt niks goed, ze staan op dezelfde lijst. Er partijen willen met zijn bijen, CDA en Oer-Anijen. Gert Driessen zit dan in mij, want die zag tegen Arios en Tij, maken jullie maar één partij. Daar stemt hij straks iedereen op mee. We gaan even samen terug naar 25 september 1993. Remund, de wijding van onze nieuwe bisschop, Monseigneur Wirtz. En tijdens die wijding viel het wijwater met bakken uit de hemel. Was dat toen een vuurteken? Het regende, het zegende, het veel als piepen stelen. Het katholieke zuiden kwam weer onder curatele. Het regende, het zegende, ondanks het godsvertrouwen. Er kwam al immers op het idee om een ark te bouwen. Zelfs de KRO voorspelde nachtmeer zware buien. Zuid-Limburg nou al weg, de Noordklok moet te luien. Als bisschop van Remund is nou de Wirtz gewijd, maar kriegen we een Remunds of weer een roemsbeleid. Ziet als nee een herder, maar heel goed ook behoeden, dat onze leven hier over en val verhoeden. Want in deze kerk weren hoergeplaatste mannen, Remunds of Rotterdams, het klooster in verbannen. Want Roerme aarzelt niet, ook monseigneuren, onverbiddelijk naar Oostenrijk te sturen. Maak geen kardinale fouten, want je kent uw lot. Een Wirtshaus in den Bergen en Limburg, grüß Gott. Als je zo even Interchalet reed en daarna neven Pools meubelen, dan denk je natuurlijk direct, wie zou de langste pool hebben? Volgens ons het... Lei het de langste. Straks stiert Horst hartstikke vol, elke zaak liegt zonnepool en nee vorm van grote lichtreclame. Want zo zitten daar van wiet, of je er alles ziet, aan de pool, vol met merkennamen. Texaco Theo, dat is een fantast, bouwt bij zijn zaak en een euromast. Wij weten zeker, en dat duurt geen jaren, dan bouwen we die van Klabbers en een Eiffeltoren. Maar in de glaastuinbouw stiert het er momenteel net zo roerskleurig voor. Paprika, tomaten. Ja, maar toch is de Rijndonk volgens mij gans goed verkocht. Maar gezien de huidige ontwikkelingen kunnen ze dus in de toekomst misschien nog wel uitwijken naar het wietveld. Van Halen tot in Gennep, door telen ze voort hennep, dat brengt wel weer centen in de laai. Komkommers en tomaten, die brengen amper baten, van de zorg wordt een tuinder wel als haai. Doordat de criminelen zo'n grij gaan telen, kreeg die mier in zijn kas, Dani kreeg met slaai. En met die illegale zwart verdiende kapitalen
komen alle tuinders weer gauw uit de misère. Geen slijmier en tomaten, geen vroege en geen late. Als je met hennep teelt, miljonair kunt weren. Over één ding zien we het denk ik wel allemaal eens, mensen. Kerstmis, dat is de mooiste tijd van het jaar. Op vastenavond nog, hè? Op vastenavond nog. Maar kerstmis, dat is toch iets speciaals. En die speciale kerstsfeer, die haalde ook alleen maar in huis met een echte kerstboom. En wie moet in elk jaar gaan halen? Precies, wij, de mannen. Wetten we wezen van balen, elk jaar de kerstboom halen. De boom die moet de kamer in, anders kunt het kindje niet. De allerbeste boom wordt uitgezocht, maar dan huurde toes, wat hadden nou weer mij gebracht? Wat toch een schemelscharminkel, noemde je dat een den? De ruzelde al in de winkel, groete had je ze door zeker gen. Wat komt er mee toch met een ding, gen een top en van onderen kaal. Ik wou er toch ook een kloet aan, en wat hadden er wel niet voor betaald. Het buurmke wordt toch maar gezatte, bij het krepke met de rete matten. De buurvrouw komt En zit. ik droom, maar wat en mooie boom, wat hij van mij toch weer het doet gezocht. Ik zeg nog tegen hem, wat hadden nou weer mij gebracht? Wat hadden alweer aan lotte smeren? Kunde je gaan niks alleen, dat is niks en kan ook niks weren. Den, dat is veel overbien. We moeten mijn lijmkes, mijn ballen, het is een ding wat toch nergens op staat. Die is ook zo klein uitgevallen, en wat hadden er wel niet voor betaald. En wat hadden er wel niet voor betaald. Maar dit is het laatste jaar dat ik hem heb gehaald. Iedereen van nou kent Gert en Hermien nog wel. Gert en Hermien Timmerman. Ze hebben pas geleden weer eens een keer een comeback gemaakt nadat ze jarenlang psalmen hebben gezongen in de kerk. Dat psalmen zingen, dat kwam eigenlijk zo. De Gert, die loosde een keer het kerstverhaal en de dacht toen bij zichzelf, de Jozef, dat was ook een timmerman. Maar dan had je geen dochters. Van mijn dochters kreeg ik grieze horen. Daarom heb ik ze pikzwart geverfd. Dankzij mij zien het sterren geworden. Dat talent hebben ze van mij geërfd. We hadden een kerkcarrière. We waren hier lang in de Heer. Dat het toch weer een seksclub zou weren. En carrière hier ook op en neer. En de dochters, die vonden we terug op de middenpagina van een wel heel bekend mannenblad. En de dochters stongen bloed, shalalali, oh la la la. En de Playboy wel zo groot, shalalali, oh la la la. Hermientje die zei trots, shalalali, oh la la la.
dat is een gave gods. Shalalali, oh la la la. Want mijn Gert is zeer, ze mogen er zien, ze mogen er zien. Want mijn Gert is zeet, ze mogen zien hoe de Heer ze geschapen heeft. Dankzij de strepjescode en de computer hoeft de juffrouw achter de kassa tegenwoordig niks anders meer te doen als de artikelen met die code voor zo'n gekleurd lijmpje te halen en een kind kan de was doen. Weet je wat het ook een uitkomst zou zien? Daar boven. Bij de hemelpoort moet Petrus gewoon proberen het grote aanbod nauwkeurig te sorteren. Petrus kan het allemaal niet goed meer onderscheiden. Wie is gereformeerd, hervormd en wie is heide? Nog maar te zwiegen van de problematiek. Wie is er nou rooms en wie is katholiek? Petrus ging maar eens met God de Vader proten. Wie mocht ik wel, wie niet naar binnen loten? God de Vader zag, ik weet wel een methode. Ik geef aan alle mensen een eigen stripjescode. En bij de hemelpoort kunde elke kandidaat heel nauwkeurig scannen met zo'n apparaat. De grote God zag Petrus geesje dan een mooie. Is het niet beter zoiets in de groep te gooien? En daarom kwam er Titus een heel plechtige viering in het hemels paradies. Een hele heuse hiering met de feministen FNV en VSH en de hele fractie van het CDA. Het probleem, zei Petrus tegen de synode, waar op het lichaam zetten wij die stripjescode? Ten slotte riep er iemand, zullen we eens proberen om die code in het kruis te tatoeëren? Nee, riepen de feministen met een rode kleur, want dan hebben de mannen weer een stripkeveur. Op dat moment het God de Vader ingegrepen en zag, zwieg allemaal, ik sta nou op mijn strepen. Het bijlen van deze viering is meters hier aan dalen. Waar die code komt, zal ik zelf wel bepalen. Ik zet in de toekomst, en dat doe ik heel subtiel, de mensen stripjescode, onzichtbaar in zijn ziel. Mensen, niet praktiseren, bekijk het leven van de blije kant. We moeten het kwajaald met het gooien nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 niet praktiseren, al giet het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Bedankt.